contrast, Kenneth Grutter. Een week geleden dat Danny Noppert nog zijn wereldkampioen Gary Anderson. Nou binnen paken stoppers van de wedstrijd de tegenstander. Het gaat hartstikke best. Ja, ik voel me lekker en ik heb goede dingen laten zien. En daar ben ik heel tevreden over. En ja, ik zorg alleen maar uit naar meer eigenlijk. Danny Noppert! Heel veel berichten heb ik gekregen, weet ik veel wat, alles explodeerde. En, ik probeerde zo vol mogelijk berichten te reageren op wat dan ook. En, ja, hoe iedereen erop reageert is super. Hoe iedereen besteunt, dat vind ik geweldig. Noppert krijgt net alleen de berichten van familie, vrienden en orenjousters. We zijn lekker uit eten geweest naar de wedstrijd in Zulevic. En daar kreeg ik een telefoontje van de PDC dat er even bij waarom kon komen. En ja, want RTL Zwan wil ik nou een interview doen. En zo, ja, er stiet ik niemand op die te wassen buiten. Ja, toen we eraan kwamen, stond Van Gerwen daar te wassen. Die samen nog even praten. De grote man die herkennen me ik al. Kijk eens Van Gerwen en die werkt zijn praat. En Raymond van Barneveld werkt dan zijn praat. Die herkennen me al en dat is hartstikke mooi. Je houdt een goed gevoel. De grote vraag is wat Noppert dwaan zal. Hij had al verschillende aanbiedingshoorn om moeten stappen naar de PDC, het orendartboen. Daar leidt het prijsgeld stikken heger, liek als het niveau van de tegenstanders. Noppert had hem zelfs verleden weken in elk geval op een kaart zet. Dan krijg je zo'n beetje die zinnige zin van, nou, gelijk hoe stappen naar de PDC. Maar ja, dan moet ik maar mijn werk lezen en dat soort dingen. Dan moet alles goed op een rijtje zetten. En als ik alles goed op een rijtje zet, dan wil ik er voor gaan. Dus ik moet eerst alles 100% in orde hebben en dan... Dus ja, het is een kwestie van tijd. Correct, ja. Ik heb zelf al op het einde van hem zien. En dan doet er op het moment een ding die een oor net kent. En hij doet het wel. En dan steek ik wel sap achter de but en dan denk ik van wow, wat is zo'n goeie dat er. Ja, echt weer. Dat is net normaal. Keepervel krijg ik er dan van. Ja, prachtig. Ja.